Welkom terug. We gaan terugblikken op het nieuws van week 14... waarin een wielerwedstrijd door de provincie raasde. We ons klaarmaakten om een aantal plekken in Zeeland weer een klein beetje open te doen... en het onderzoek over de tol voor de Westerschelde-tunnel gepresenteerd werd. Maar we begonnen de week op maandag met Tweede Paasdag. Een Pasen dit keer met sneeuw. En in het nieuws die dag een bezorgdienst voor aardappelen. Kijk, goedemorgen. Kijk, daar zijn de aardappels. Het allereerste zakje. Op de eerste dag van zijn aardappelbezorgservice heeft student Gerard Nijs uit Goes meteen zo'n 50 bestellingen. Hij startte Potato Monday uit onvrede over de lage aardappelprijzen waar zijn vriend Jos van Ierwaarde als boer mee geconfronteerd wordt. Ik vond het een beetje gek dat Jos 5 cent per kilo kreeg. En hij heeft er 15 nodig om überhaupt uit de kosten te komen. Ik denk dat is een beetje scheef. Door de actie krijgt boer Jos van Ierwaarde uit Rilland nu 22 cent voor een kilo aardappels. En ik denk dat als iedere boer 22 cent kan krijgen in het voorjaar op contract, als ze daarvoor zouden tekenen, heb je gewoon een goede boterham eraan. Daar word je niet rijk van, maar daar kan je gewoon je werk voor doen. De klanten uit de buurt vinden het een mooi initiatief. De ouderwetse melkboer die weer terugkomt, in dit geval dan nu de aardappelboer. Het is in de eerste instantie gemakkelijk. In de tweede, je ondersteunt de boer. Ik heb ook wat kennissen die boer zijn en aardappelboer zijn. Maar als je door de grote supermarktketens eigenlijk uitgekrepen wordt, zo zie ik het dan. Dan denk ik dat het goed is dat er gewoon meer bij de boer terechtkomt. Dat hij beter kan ondernemen. Nijsse bezorgt nu alleen in de omgeving van Goes. Maar hij hoopt zijn aardappelbezorgservice uit te breiden naar andere plekken in Zeeland. De bateranden die erop zaten, die waren ook als gevolg van regen, vorst, kapot gesprongen, waren scherp geworden. Ja, dat kan in een zwembad niet. Kortom, dat is best een grote klus. De randen hebben we er allemaal afgehaald. En zo zijn er nog tal van zaken. Het zwembad van Arnhem-Muiden, dat 5 jaar geleden als verloren werd beschouwd, wordt nu opnieuw tot leven gewekt. We hebben ook altijd gezegd, als het zwembad eenmaal verdwijnt, dan komt het ook niet meer terug. Dus het is nu of nooit. Het peuterbad en het diepe bad worden nu onder handen genomen. De machinekamer is al klaar. In totaal is de hele renovatie begroot op €130.000. Dat heeft de stichting bij elkaar gekregen dankzij subsidies, maar ze hopen ook nog op financiële steun van inwoners. Na de Pasen gaat er een crowdfundingsactie in de lucht. Als mensen daar aan meedoen, zitten daar een paar leuke en ook soms ludieke acties aan vast waar mensen op kunnen meelopen. Ik noem maar iets. Je kunt straks een VIP-rondleiding krijgen rond het zwembad. Er is een ludieke actie om vanuit de oud-badmeester een zwemles te krijgen bijvoorbeeld. Nou, dat zal heel veel volwassenen uit Arnhem-Muiden aanspreken, want die hebben daar misschien vroeger nog wel mee te maken gehad. Nou, dat zijn hele leuke dingen. Op 1 mei moet het zwembad weer opengaan voor de eerste zwemles. Goes gaat op de schop. De binnenstad moet aantrekkelijker gemaakt worden voor bewoners, winkelpubliek en toeristen. Er is een plan in de maak waarin wordt beschreven hoe dat moet. Binnenstad 2030. Door de coronacrisis liep dat plan vertraging op. Maar de crisis heeft ook voor belangrijke nieuwe inzichten gezorgd. De Goese binnenstad, wat zou er beter kunnen? Beter kunnen. Deze winkels misschien een beetje vullen. Die zijn leeg, hè? Ja. Ietsje meer winkels misschien, er worden nog veel gesloten. Winkeliers hebben wel een idee wat er in de binnenstad moet gebeuren. Nou, sowieso meer parkeerruimte voor de mensen, iets van kunst in de stad, een beetje meer sociale voorzieningen, meer groen, zou ook al meer aanspreken en meer zitgelegenheden voor mensen, dat ze langer hier kunnen verblijven. Waar moet je op letten, wil je ondernemers in de binnenstad houden? Dat je met elkaar goed gaat meebewegen naar uiteindelijk wat de consument dus wilt. Want de consument wil nog steeds naar de binnenstad. Wat kunnen ze verbeteren? Ja, misschien meer eens aanwijzingen waar dus welke straat waar is. Anders moet je iedere keer op je mobieltje kijken van waar is de lange voorstraat van. Ja. Als je hier niet al dagelijks komt, dan weet je de weg niet. Dan kan je heel concreet zeggen, we hebben een parkeergarage nodig. Of we hebben een beter bewegwijzeringssysteem nodig. Maar dat is een oplossing die je gaat bedenken voor eigenlijk een kans die we vooral willen benutten. En dat is dus dat aantrekkelijk blijven voor de bezoeker van onze binnenstad. De rechtszaak rond de moord op een bejaarde vrouw in Oostkapelle gaat waarschijnlijk in mei van start. Dat werd duidelijk tijdens een voorbereidende zitting deze week. De laatste onderzoeken zijn volgende maand naar verwachting klaar. Een 78-jarige bewoonster van park Zonnehoven bij Oostkapelle werd in mei 2019 doodgestoken.
Een buurman wordt ervan verdacht en hij zit sindsdien in voorarrest. De eerste wielerkoers voor mannen in Nederland sinds de uitbraak van corona werd woensdag verreden in onze provincie. De eerste 50 kilometer dan toch. De Scheldeprijs startte bij Douw in Terneuzen. Het is een somber beeld. Koers zonder publiek. Normaal staan er bij de ploegbussen handtekeningenjagers en worden er talloze foto's genomen. Vanwege corona was publiek niet welkom bij de start van de Scheldeprijs. Door het weer verviel ook nog eens de ploegenpresentatie. Maar ondanks alles was de gemeente Terneuzen toch tevreden. Het had zeker heel veel voeten in daar om toch de start door te kunnen laten gaan. Door alle zeer beperkende maatregelen COVID-19. Ja, dat was wel even een dingetje. Het heeft erom gespannen, maar uiteindelijk is het gelukt. Dus heel erg blij. 3, 2, 1, go! Kijk, weet je, die Belgen die vroegen om wind. Nou, wind krijgen ze vandaag. Dus daar kunnen ze echt goed op bedienen. En misschien als toegeeft ook nog een paar sneeuwbuitjes. Met die buien viel het mee, maar de wind speelde op de Zeeuwse wegen wel een grote rol. Het peloton brak al snel in stukken en ook een aantal renners viel van hun fiets. In groepjes werd Zeeland verlaten en gingen de renners naar finishplaats Schoten. De wedstrijd werd uiteindelijk gewonnen door de Belg Jasper Philipsen. Alvast een klein beetje ruiken aan het oude normaal. Deze maand gaat ook Zeeland een klein stukje open voor sport en cultuur. Van het kabinet mogen hier 16 testactiviteiten worden georganiseerd. Dat is heel goed nieuws voor onder meer een zwemparadijs in Nieuw-Vlietbad en de Grote Kerk van Veren. Ja, ik dacht echt erg blij dat we de kerk weer open mogen doen. Dat de mensen kunnen zien en genieten van dit geheel. Hun collega's zijn heel enthousiast deze morgen begonnen. Hebben de eerste telefoontjes al aangenomen van gasten die vragen van hey, kunnen we meedoen? En verder wachten we af. Oké, is daar nog bezig. Als je hier er toch moet wezen, dan ben je hier en dan zie je er. Dan denk je, jongen, jammer hè. Ik kan het dus niet laten zien. Nee, vind ik jammer. Maar nu kan het dus wel. Het duurt dus niet heel lang meer tot hier in de Grote Kerk in Veren eindelijk weer bezoekers mogen rondlopen. Maar meedoen aan die testevenementen, dat kan niet zomaar. Want om toegang te krijgen moet je je 40 uur van tevoren laten testen. En alleen met een negatieve coronatest word je toegelaten. Een kleine kanttekening. In Zeeland kunnen bezoekers zich alleen laten testen bij de commerciële teststraat in Geersdijk. Als gasten inderdaad door de tunnel zouden moeten, is die vrijdag, volgende week vrijdag een aankomstdag. En dan heb je al gasten die misschien al onderweg naar het park zich al kunnen laten testen. Dus die afstand zou korter kunnen, zou bevorderlijk zijn. Maar omgekeerd merken we toch wel dat best wat mensen nu al willen deelnemen en dat de tunnel voor hen geen grens is. De organisatie achter Brouwers Eiland, het project met vakantieeilandjes bij de Brouwersdam, wil geld zien van de gemeente Schouwen-Duiveland. Ze hebben een schadevergoeding ingediend van 32,5 miljoen euro. Na jaren voorbereidingen besloot de gemeenteraad afgelopen november om toch een streep te zetten door het bestemmingsplan. Het bedrijf stelt nu de gemeente aansprakelijk voor alle gemaakte kosten en de winst die is misgelopen. Een samenwerking tussen een grote webshop en een aantal horecazaken. Op Schouwen-Duiveland is het een succesvolle manier om personeel uit te wisselen. Want juist wanneer het druk is bij de een, is het vaak rustig bij de ander. Bij Your Surprise zijn ze altijd op zoek naar personeel. En al helemaal in de drukste periodes van het jaar. Je ziet vooral die kerstperiode en die Valentijnsperiode. Ja, dat is de periode dat de horeca dus gewoon eigenlijk op slot gaat. En dat zijn allemaal super leuke, spontane mensen die gewoon gewend zijn om hard te werken. Ja, die kunnen wij dan gewoon de winter doorhelpen, zou ik maar zeggen. Jullie zoeken ook uitbreidingen van dit soort samenwerkingen. Naar wat voor bedrijven kijken jullie dan? Nou, bedrijven die dus inderdaad leuke, gezellige, frisse, welwillende mensen hebben. En dus in die periodes, wat ik al aangaf, zeggen van ja, hierin hebben wij wat minder werk. En naar die samenwerking ben ik eigenlijk altijd op zoek. De inleenconstructie heeft niet alleen voordelen voor Your Surprise. Het heeft ook veel voordelen voor horecaondernemers en de medewerkers van die bedrijven. Zoals de Stulp in Renesse. Daar hebben ze dit bedacht en zijn ze er uiteraard heel erg blij mee. Het was perfect nu, omdat we in de corona helemaal gesloten waren. Dachten we, nou dan kunnen we ons vol daar oprichten. En het voornaamste is dat je dus niks meer te doen hebt. En als je niks meer te doen hebt, daar word je als mens ongelukkig van. Een van de mensen die aan het project meedoen is Jorn. Normaal aan het werk in de kroeg, maar nu werkt hij ook als inpakker in Zierikzee. Je moet bezig blijven in deze tijden. Het voordeel is dat je hierdoor een fulltime contract hebt.
Ja, dit ondersteunt inderdaad mijn fulltime contract. En dat vind ik ook heel fijn, anders dan had ik ook werkloos geweest in deze tijd. Daarom hadden we bedacht om in ieder geval met onze vaste medewerkers en mensen om ons heen die uit andere horecabedrijven komen en die ook graag wilden werken, hebben we om ons heen verzameld. En ze doen een mooie club van gemiddeld 9 mensen daar gewoon aan de slag konden gaan. Ja. Ben je nou een soort uitzendbureau geworden dan? Nee, het is geen uitzendbureau. Nee, bij een uitzendbureau zit er een verdienmodel in. En dat zit er bij ons niet in. Wij blijven gewoon echt werk geven voor onze medewerkers. Dus eigenlijk is het gewoon een uitwisselingscontract van arbeid. De stulp wordt klaargemaakt voor als het weer mag. En om ondertussen contact te houden met de vaste klanten, maken ze een tv-programma. Ja, gewoon overal nergens bezig om gewoon de tijd te verdrijven. Je moet jezelf ook bezighouden, anders dan gaat het natuurlijk ook met je eigen gezondheid achteruit. Als jij niks zit te doen en je zit alleen maar te eten en rare dingen te doen en je beweegt niet. Ja, dit houdt je toch bezig en van de straat zo gezegd. Nu is er nog geen geld voor, maar 2025 zou een goed moment zijn om de tol voor de Westerschelde-tunnel af te schaffen. Dat is de belangrijkste conclusie na het verschijnen van 2 rapporten deze week. Daarmee zou de tunnel 8 jaar eerder tolvrij kunnen worden. Maar is dat genoeg? Nou, dat zou eens tijd worden. Ja, zeker. Ik bedoel, ik vind het onzin dat wij als hier in de eigen regio moeten betalen om ons te verplaatsen. Als betaler is het natuurlijk altijd fijn om niet te betalen. Aan de andere kant is het natuurlijk voor Zeeland zijn het volgens mij ook inkomsten. En, Ik heb ook op een partij gestemd waarin het ook duidelijk vermeld stond. Dus voor mij ook belangrijk, zeker. Nu tolvrij maken, dat kost misschien te veel geld, maar in 2025 de tunnel tolvrij. Helemaal eens. Ja, ik zou dan in ieder geval zonder problemen zo naar mijn werk kunnen zonder te betalen. En ook de provincie is enthousiast over de uitkomsten van de rapporten. Alleen waarschuwen ze wel, leg de rekening hiervan niet bij ons neer. Daar wil ik Den Haag wel op wijzen. En zeker ook in het licht van de verkiezingscampagne. Heel veel partijen hebben ook uitspraken gedaan, ook over die tolvrije tunnel. Ja, het zou heel mooi zijn dat we nu ook via die kabinetsformatie dat kunnen regelen. Dat er ook een stukje tekst komt in een nieuw regeerakkoord. De Tweede Kamer, het nieuwe kabinet, moet nu iets moois voor Zeeland gaan doen. Toch zijn er ook reserves. De stichting Zeeland Tolvrij is niet negatief, maar staat ook zeker nog niet te juichen. En we hebben die crisis natuurlijk, die pandemie. Ja, dat kost ook enorm veel geld. Ik weet niet of er over 3 of 4 jaar er een kabinet zit die dat wil gaan doen. Kijk, als ze morgen de garantie geven van echt, wij stoppen dat geld nu al in een pot bij de provincie. En de provincie legt vast dat ze dat dan vervolgens ook echt gaan uitgeven aan een tolvrije tunnel. Dan heb ik iets. Dan ben ik nog niet blij, maar blijer als met een dode mus. Maar dat 2025 beter is dan de huidige einddatum van 2033, daarover lijkt iedereen het eens te zijn. Waterschap Scheldestromen gaat de controle op corona steeds verder opvoeren. Dat gebeurt nu nog 2 keer per week, maar in oktober moet dat uiteindelijk elke dag gebeuren. In alle waterzuiveringsinstallaties, zoals deze in Rittem. Bemonstering is belangrijk, omdat via ontlasting corona al vroeg gevonden kan worden. Het virus zit in het menselijk lichaam. Op het moment dat het eruit gaat, dan breekt het af. Maar wij kunnen de restanten van het virus meten en detecteren. En dan zijn we eigenlijk de eerste. Want daarna krijgen mensen pas ziekteverschijnselen. De bemonsteringskasten kunnen ook voor andere doeleinden worden gebruikt. Nu test men bijvoorbeeld al of er in een bepaalde regio veel drugs wordt gebruikt. Het opsporen van andere ziektes wordt ook mogelijk. En tot zover Zeeland de Week. Het laatste nieuws vind je natuurlijk altijd 24 uur per dag in onze app en op omroepzeeland.nl.